Tú enter mi alma, tú enter mi vida. Así Navidad iba melodía de tu esquina. Mi turmi cosecha, tapa bon que ta dimi. Y mi por vida di una mi mesta vini. Si vos miran a bombe trata bien de nan. Si vos ten un dan de zona por ahí también de nan. Si vos miran a watchines también de nan. Chapi pari cucacho zona ya vos también de nan. Divisa un bache tico también de nan. Si vos ten dos dushis y matan también de nan. Si vos wanna wapu my long ese también de nan. Dushi. Si vos miran a bombe trata también de nan. Oye, si alguien te dice que lo que también de nan. Sin ambisa vos pase también de nan. Si vos miran a colo hinchan también de nan. Ya che con dar 20 también de nan. Si vos miran a sente también de nan. Día dirito cuguapame también de nan. Su miserita marupa un gawegui. Dos caras. Ay, abrí puerta. La gana pasa. Saki gana empieza. Sander no va a llegar. Chillo. Ay, aquí. La gana bebe. La gana goza. Ate corto pin. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Dushi. Oh, yeah, yeah, yeah. Chanzo. Con la mano arriba. Mueve la cintura. Uy, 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 uy. Ay, abrí puerta. La gana pasa. Chillo. Si vos miran a bombe trata bien de nan. Si vos miran a watchines también de nan. Sin avisar vos pase también de nan. Si vos miran a cabello también de nan. Aló. Ya che con dar 20 también de nan. Si vos miran. Boa noite. Goedenavond. We zijn er weer met een Shining Light. Net als iedere dinsdagavond, vanavond weer met Shining Light. Vorige week hadden we een geweldige interview hadden we met Danny Soto. Wauw. Indrukwekkend. Dat is het woord, indrukwekkend. Nou, dankjewel lieverd. Nou, vanavond hebben we weer een indrukwekkend. Ik bedoel, als je over indrukwekkend hebt. Ja, als je het over indrukwekkend hebt, dan heb je het over Nadira Jansen. Nou, wij zijn Het blij. is, Nou, als je over Nadira spreekt, wat heb je dan over? dan heb je het over poetry, dus spoken word poetry. Dan heb je het over actrice. Dan heb je het over theater. Dan heb je het over artiest, zangeres, ze kan ook zingen. Dan heb je het over kunst, cultuur, drama, Wauw. noem maar op. Het is Het heel is gewoon een hoop God-given talented woman. Wauw. Nou, we zullen niet te lang wachten. We gaan meteen Nadira op ons platform verwelkomen. Nadira, goedenavond. Goedenavond, Nadira. Goedenavond. Welkom. Dank jullie wel. Dankjewel dat jullie mij uitgenodigd hebben. Gezellig. Gezellig. Ik ben er helemaal klaar voor deze avond. Ik verheugde me er al voor van, wauw, vanavond is het your night, girl. Dus vertel, wie is Nadira? Wie is Nadira? Woe! Nadira geboren 2 december 1979 op Curaçao, de Nederlandse Antillen. En met 11 maanden zijn we naar Nederland gevlogen. En ik ben in Rotterdam komen wonen. Ik heb culturele maatschappelijke vorming gestudeerd. En heb altijd een passie voor theater en poetry gehad. En ik was vroeger best wel verlegen. En op het moment dat ik theater ontdekte, ontdekte ik echt een soort van
een power. Een power in mijzelf om los te komen van mijn verlegenheid. En sindsdien ben ik mij daar eigenlijk meer in gaan verdiepen. Want ik vond dat fijn dat ik gewoon op dat moment vrij en mijzelf kon zijn. Dus theater heb ik eigenlijk altijd vastgehouden. Ik doe inderdaad poetry, spoken word. Ik maak ook voorstellingen. Ik gebruik dan theater en poetry om taboes bespreekbaar te maken, verhalen van de vrouw bespreekbaar te maken. Daarnaast doe ik acteerwerk. Dus ik ben regelmatig wel te zien op tv in een commercial hier en daar. Ja. Dat heb je wel eens gezien. Ja. En dat is ook een lange weg geweest. Maar ik dank God dat he pruned me along the way. Weet je, ik had een dream. Ik wilde iets graag. En ik moest het leren. Dat als je soms graag iets wil, komt het niet altijd gelijk. Hoe graag wil je het? En ben je bereid om je te ontwikkelen, te leren, te vallen en weer door te gaan? Als ik het heb over doorzetten, dan dank ik God dat hij mij hoe zeg je dat? He gave me that gift to continue, to push through. En soms gaat het niet altijd makkelijk. Soms is het vallen en opstaan en huilen en tranen. Maar dan moet je weer opstaan en moet je weer doorgaan. Verder. Ja. Mooi. Je vertelde Nadira dat je met 11 maanden hier in Nederland aan bent gekomen. Dus je Yes. bent eigenlijk je hele leven ben je eigenlijk al in Nederland. We zullen het straks over hebben de terugkeer naar Curaçao na volgens mij 40 jaar. Ja. Maar vertel ons jouw jongere jaren in Nederland. Hoe was dat? Hoe was je jeugd hier in Nederland? Oh, wauw. Mijn jongere jaren in Nederland. Wij zijn in Rotterdam komen wonen, in IJsselmonde. En begin jaren 80. En in die tijd kan ik me nog herinneren. Dat is weer een goede koppeling waarom mensen vragen van, met taal. Ja. In die tijd, misschien op de basisschool waar ik zat, waren er misschien maar 2 of 3 Antilliaanse mensen. Dus diversiteit was nog niet zoals het nu vandaag de dag is. Ja. En in de wijk waar ik ook woonde, er waren een aantal mensen van kleur, Surinaams en Hindoestaan, maar over het algemeen was het gewoon Nederlands-Hollandse mensen om ons heen. Ik heb wel een hele leuke periode gehad op de basisschool. Ik zat op turnen vroeger. En even kijken hoor. Ik zat op turnen. De wijk waarin ik opgroeide. Wat ook heel leuk was, is dat iedereen echt betrokken met elkaar was. Dus er was echt een community. Dat was wel heel fijn. En, ik woon in IJsselmonde. In IJsselmonde op een gegeven moment, voor puber. Ik woonde dus in IJsselmonde. Voor een puber was het een beetje boring. Er was niet veel te doen. Het was niet uitdagend genoeg voor Nadira. Er was niet veel te doen. Er was niet veel te doen. En ik weet nog, op een gegeven moment ben je puber en dan wil je toch socializen. Je wilt met mensen met je eigen leeftijd kunnen connecten. Dus dan was er 1 tienerdisco, 1 keer in de maand in Beverwaard was het dan. En dan kwam je met de jongeren van je school en dat was dan even gezellig connecten met elkaar. Ik heb, even kijken hoor, eigenlijk vanaf mijn, ik denk misschien vanaf mijn tweede of derde, in IJsselmonde gewoon tot ik eigenlijk op mezelf ging wonen, tot mijn 27ste. En daarna had ik zoiets van, ik moet uit deze wijk. Ik moet naar de stad. En ik ben op een gegeven moment, nu woon ik in het centrum. Maar ik heb ook in Den Haag gestudeerd. Ik heb in Amsterdam gestudeerd. Ja. Ik ging vroeger altijd theaterlessen volgen in Utrecht. In Amsterdam. Ik moest mijn vleugels spreiden. Ik had dat echt nodig. Mm-hmm.
Ja, en ik ben blij dat ik dat heb gedaan, want op die manier kwam ik ook los. En zo leerde ik ook andere mensen van andere achtergronden, andere culturen kennen. Ging studeren in Amsterdam. Voor mij was dat echt, als ik het daarover heb, en dan zeg ik ook altijd tegen jonge meiden, als je de kans hebt, en vandaag de dag hebben wij de kans om verder te studeren. Ja. Take that opportunity. Take that opportunity. Ja. Want het verbreidt je mindset. Je mindset. Ik weet waar ik dan vandaan kom, is in mijn omgeving heb ik nooit mensen gekend die studeerden. Dus die naar de universiteit gingen of naar de hogeschool gingen. Ja. En op het moment dat ik de stap maakte ik zat dan op de MBO-opleiding en ik haalde mijn diploma. Maar op het moment dat ik dus ook besloot ik ga een stap verder, ik ga studeren. Dat was echt een hele shift. Een hele shift. Wow. Ik zag de mindset van mensen was anders. De levensstijl van mensen waren anders. En niet omdat ik neerpraat op andere mensen, maar I learned to, hoe zeg je dat? Hoe ga ik dat goed verwoorden? Want ik let altijd op mijn woorden hoe ik het goed zeg. Dat is maar goed, dan doe maar gewoon wat je wil. Engels, Nederlands, maakt niet uit. Ja, als ik bijvoorbeeld zeg, ik heb bijvoorbeeld een hart voor... Ik heb eigenlijk altijd wel een hart gehad voor... mensen die het bijvoorbeeld best wel moeilijk hebben. Want ik weet hoe het is om op te groeien in een omgeving waar het moeilijk is. Niet breed te hebben. Ja. En daar zit ook een bepaalde mindset aan vast. Hè? Als ik denk aan vroeger van de mensen met wie ik bijvoorbeeld omging. En de mensen met wie ik nu omga. En bijvoorbeeld... ik groeide bijvoorbeeld op, laten we zeggen, we kijken naar soapseries. Soapserie, The Bold and the Beautiful, The Days of My Life. Drama. Ja. Weet je, drama. En je bent dan eigenlijk bezig aan het consumeren. En you're just living, but you're not really living. En op een gegeven moment... Toen ik dus ook echt ging studeren en ook bezig was met acteren, toen dacht ik bij mezelf, Nadira, do you really think that all these actors on the television that you're wasting your time watching are sitting at home watching themselves on the television? Nee. Well, if you want to do something with your life, you gotta take ownership. So stap van achter die tv vandaan en begin dingen te ondernemen. Zelf te doen. Begin die dingen zelf te doen. En dat is wat ik ook heb geleerd op op de hogeschool waar ik toen naartoe ben gegaan. Om dingen zelf te doen, dingen zelf te ondernemen. Wil je iets opzetten? Ga connectie maken met de juiste mensen. Ga plannen schrijven. Zit niet af te wachten voordat een ander het voor jou komt brengen op een dienblad. En ik ben gaan leren, weet je, uit te stappen, te gaan praten. En vanaf dat moment... Ik ben nu alleen nog maar aan het groeien. Van, I don't want to be in the position waiting for somebody else to give me the opportunity. I want to be the one to create the opportunity for myself, for our own people. En en daar ben ik altijd zo gedreven over. Dat ik zeg ook tegen jonge meiden, als je de kans krijgt om verder te gaan studeren, ga verder studeren. Ga boeken lezen. Don't waste your time on Netflix en dit en dat en dit. Get some knowledge. Get some education. En dan kunnen we dingen verbreken. En daar ben ik... Daar komt purpose weer aan te passen. Dan ben ik fired up. Maar dus als je bijvoorbeeld kijkt naar de dieren van vandaag. En naar de dieren van toen je iets jonger was. Dan als ik jou hoor praten, dan is het een heel groot verschil. Dan is dan iemand die dan uiteindelijk misschien een beetje shy was. Een beetje gewoon uiteindelijk meer in zichzelf was. Maar uiteindelijk dat je bijvoorbeeld bent gaan studeren. Dat je meer achter kan komen voor wie je werkelijk bent. En dan is dan die shift gekomen, zeg ik dat goed? Ja, ik ben inderdaad toen gaan studeren. Ik kwam los. Hoe zeg ik dit goed? Doe maar Engels, is goed. Ja.
Je gaat moeten leren communiceren op een bepaalde manier. Je gaat moeten leren praten op een bepaalde manier. Je leert hoe je... Er is eigenlijk een Bijbeltekst die heeft het daar ook over. It says our gift makes room for us. Ja, Klopt. It's important to learn how to speak in certain rooms with certain people. Yes. En nu ik ook boeken lees, besef ik hoe belangrijk het is om bepaalde vaardigheden te hebben. En als we die vaardigheden niet hebben, let's say, ik ga niet iedereen over een kam scheren, maar as black people, black community. En als we verder willen groeien, moeten we bepaalde dingen onder de knie hebben. En weten hoe zeg je dat, welke sleutels, welke tactieken moet ik bij welke toepassen. Om mijn stem daar te kunnen laten horen. Ja. En als jij niet weet, als je je stem niet kent, of je weet niet hoe je je stem moet laten horen, dan wat je gaat ervaren en ik denk dat ik het dan daarover heb, dan gaan mensen voor je bepalen. Ja. Mensen gaan voor je bepalen. En als ik het dan nu over heb, denk ik van leer praten, leer je stem te laten horen, leer uit de box te denken, ook boeken lezen, it helps our mindset. Ja. En dat heeft mij inderdaad geholpen ook om los te komen. Dus, hoe zeg je dat? Ik struikel over mijn woorden. Maar het is van personal development. En studeren heeft echt een bijdrage als het komt op personal development. Ja, dat geloof ik best. Ik geloof best wat je zegt, Nandira, want ik denk ook dat heel veel mensen daar een struikel hebben. Niet alleen maar in dat alleen. Want bij jou, je zei ook net, je hebt gewoon gezegd van, het is klaar met mij voor deze buurt. Weet je, de buurt of waar je was net alsof je hebt het voor die omgeving heb je het behaald. Maar nou, het was te klein voor jouw ontwikkeling. Ja. Dus ik denk dat dat ook misschien bij andere mensen ook zoiets wat je nu ook zegt. Het begint toch wel bij je mindset. Absoluut. Dat is een hele mooie. Ja, want wat jij net zei ook, het is gewoon, daar begon het en toen zei je van nou, ik moet hier, dit is het. Ik heb het gezien, maar ik wil verder. Ik vind het echt heel mooi. Maar was dan kunst en cultuur? Want je hebt uiteindelijk kunst en cultuur heb ik gestudeerd. Was dat daar ook de reden om daar te gaan studeren? Om die vak te gaan pakken? Of? Ik heb culturele maatschappelijke vorming gestudeerd. En culturele maatschappelijke vorming is net als social work. Oké. Dus werken met bijvoorbeeld jongeren met problemen, wijkproblemen. Je leert heel veel over hoe de mens in elkaar zit, waarom doen we wat we doen, denkpatronen. En ik merkte bij mijzelf dat ik makkelijk connectie kon maken als ik gebruik maakte bijvoorbeeld van kunst en cultuur, dus van theater. En zoals ik bijvoorbeeld al aangaf, soms kan ik bijvoorbeeld rustig zijn, maar mij heel goed verwoorden door middel van een gedicht bijvoorbeeld. Ja. En dat is wat ik op een gegeven moment ook ben gaan doen met mijn poetry en talkshows. Het heet dan ook De Stem van de Vrouw. Ik dacht van, nou weet je wat, ik wil bijvoorbeeld taboes zoals opgroeien zonder vaderfiguur bespreekbaar maken. En vertellen over wat voor impact het kan hebben. Ja, het heeft altijd impact. En ik ben dan van Antilliaanse afkomst, En we praten niet altijd over die dingen. En het is wat het is, no puntra nada. No. En ik dacht van, yes. En ik dacht van, maar weet je, dit heeft wel impact op mij gemaakt.
En ik wil dit bespreekbaar maken, want ik weet dat ik niet de enige ben. En als ik om me heen kijk, zie ik veel meiden van mijn leeftijd toen, die, hoe zeg je dat, hunzelf kwijtraken in bepaalde relaties. Of genoegen nemen met een bepaalde figuur, omdat ze een vaderfiguur gemist hebben. Ik dacht, hoe ga ik dat op een manier zo brengen, dat ouders toch willen praten daarover. En ik kon dat verwoorden door middel van mijn gedichten, door middel van mijn verhalen. Zonder dat ik, hoe zeg je dat, vinger wees naar de moeder die het fout heeft gedaan of verkeerde keuzes, maar om een dialoog op gang te brengen. En dat is wat ik dan ook deed met mijn poetry en talkshow, de stem van de vrouw. Praten over die onderwerpen. Hoe belangrijk het is dat er gezonde, goede voorbeelden zijn in de opvoeding van kinderen. De verantwoordelijkheid ook van jongens als ze kinderen nemen. En wat voor impact dat op ons, zeker op jongens en zeker op meisjes heeft. Ja. En Nadira, want nou zeg je een heel belangrijk punt waarop jij jezelf richt. Vertel eens een stukje van jouw terugkeer naar Curaçao, want het is heel lang. En het is net, je geeft nu aan van opgroeien, in jouw geval denk ik zonder de vaderfiguur of niet. Dus vertel ons een beetje van, meestal beginnen wij onze programma met wie is je vader, wie is je moeder? En deze keer hebben we het nog niet gedaan. Wow. Dus vertel eens een stukje over dat en ook een stukje van het terugkeer op Curaçao. Ja. Dat was best wel indrukwekkend. Ja, wauw. Yes, het is een hele mooie vraag. Voor een lange tijd heb ik alleen antwoord kunnen geven op wie is je moeder. Want ik ben vanaf, even kijken hoor, in 79 geboren, in de jaren 80 zijn we naar Nederland gekomen. Daarna heb ik enkele momenten dat ik dus mijn vader nog kan herinneren. En daarna vanaf kleutertijd, 4-jarige leeftijd, was hij er niet meer. Totdat ik denk 16, 17 was en daarna echt op mijn 18e hem weer leerde kennen. Dus ik ben eigenlijk altijd met mijn moeder opgegroeid. Mijn moeder en mijn broer en mijn 2 andere zussen, met z'n 4. En dat was eigenlijk de enige familie waarvan ik wist die ik dan had. En ik wist wel, ik heb familie op Curaçao, maar ik had ze nooit gezien. Dus het was echt, wij thuis met z'n 4 waren met elkaar, we moesten het allemaal altijd met elkaar doen. Eerst op een gegeven moment, je wordt ouder en je gaat toch vragen van, maar van wie heb ik deze karaktereigenschap? Of van wie heb ik deze talent? Bijvoorbeeld, ik kan goed tekenen. En ik vroeg aan mijn moeder van wie heb ik deze talent? Ik kan goed tekenen. Bleek dus dat dat van mijn vaders kant kwam. Van mijn vaders kant zijn er mensen die ook goed kunnen tekenen. Dan vroeg ik aan mijn moeder, van wie heb ik deze theatereigenschappen? Waarom hou ik ervan om soms leuke drama, gekkigheid te doen en zo? Dan zei mijn moeder, er is wel een nicht ook op Curaçao die ook het een en ander met creativiteit doet. En ondernemende eigenschap, dan vertellen ze over de grootmoeder. Maar ik had hun allemaal nog nooit eerder gezien. En wel eens gehoord, weet je, dan bellen ze wel eens vanuit Curaçao. Maar dan heb je die aan de lijn, dan heb je die aan de lijn, dan heb je die aan de lijn. Je hebt geen gezicht erbij. En toen was er nog geen, we zeggen dat, videocall. Ja. Dus eigenlijk een lange tijd opgegroeid zonder echt mijn familie te kennen op Curaçao. Pas later, in de jaren 90, toen ik al puber was, kwam mijn oma en een tante van mij naar Nederland. En toen leerde ik langzamerhand steeds familieleden kennen. Op dat moment was ik nog eigenlijk heel bezig met eigenlijk mijn eigen dingen ontdekken. Ik ging reizen en op een gegeven moment ging ik naar Amerika en dus nog niet naar Curaçao. Want het was voor mij ook, ik heb wel familie op Curaçao, maar ik ken ze niet. Dus ik ga ook niet bij hun blijven, want ik ken ze niet.
Dus ik ga wel bij mijn vrienden of zo in Amerika blijven. Maar ja, je wordt ouder en op een gegeven moment wil je toch weten. Ik wilde altijd wel weten, waar ben ik geboren? Waar heb ik gelopen? En de vraag ook altijd wat ik had. Hoe zou ik zijn geweest als ik op Curaçao groot zou zijn geweest? Ja, hoe zou ik dan zijn geweest? En kijk hoor, december 2020. Ja. Nou, eigenlijk het is eigenlijk best wel een trieste situatie geweest, waardoor ik dus eigenlijk met mijn moeder teruggekeerd ben naar Curaçao. Mijn moeder zou met haar echtgenoot eigenlijk terugkeren in december. En hij is helaas vorig jaar overleden. En hij heeft toen tegen mijn moeder gezegd, hij wil dat mijn moeder die reis gaat maken. En dat ze hem dan met mij maakt. En dat ze hem niet cancel. Omdat mijn moeder zich zo verheugde op die reis om naar Curaçao terug te gaan. Ja. En toen heeft mijn moeder mij gevraagd van, Nadira, wil je met mij samen gaan naar Curaçao? En toen zijn we dus samen gegaan naar Curaçao. En ja, en toen, voor mij was het op het moment dat ik eigenlijk, het is zo grappig, op het moment dat ik in het vliegtuig zat, was het van, ik ga terug naar mijn moederland. Ik voelde dat helemaal in mijn geest. Ik voelde dat, ik ga terug daar waar ik hoor eigenlijk. Ik voelde zo'n connectie in mijn geest. En op het moment dus dat ik ook uit de vliegtuig stapte, ja, het klikte. Het klikte gewoon totaal met wie ik ben. Weet je, ik hou niet van de kou. Ik hou niet van al die jassenlagen over elkaar heen dragen. Dus op het moment dat ik de zon op mijn huid voelde, en het was voor mij vrijheid. Het was connectie in mijn geest. Ja. My God. Wauw. Dit wat jij nu zegt, want ik wil dat je meer vertelt, want dit vind ik gewoon zo mooi. Want je had je eigenlijk nooit kunnen bedenken dat je zoiets zou ervaren, omdat je daar nooit echt een connectie mee had. En in jouw verhaal kan ik me ook niet voorstellen hoor, dat je nooit, je had eigenlijk geen contact. Klopt. En hoe je dan toch kan zien dat waar je geboren bent, het is gewoon... Je roet zitten daar. Ja, je navelstreng, weet je, het is gewoon dat. Ja. Dat is Nadira. Ja, klopt. Oh my God. Dus ik kan me voorstellen bijvoorbeeld nou, want normaal als wij naar Curaçao gaan met vakantie, wij hebben nog steeds, ik woon hier misschien al 34 jaar, maar iedere keer als je van een vliegtuig als je landt, dan voel je een emotie. Maar als je die koffer pakt en die deuren gaan open en die geluiden van die mensen, de taal, mensen die beginnen te spreken. De hittegolf die je krijgt. Iemand die je toevallig kent, die toevallig ook op Hato staat. Dat kan je gewoon niet, niet beschrijven. Dus vertel, dus je komt dan de Hato uit en dan toen. Ja, het was gewoon mijn, hoe zeg je dat? Mijn andere helft, mijn wederhelft van dit is, I felt complete. I felt complete. Ik heb altijd, er zijn een paar dingen waar ik altijd denk van, hoe komt dit zo sterk? Bijvoorbeeld, ik heb altijd connectie of een gevoel van, I always love the ocean. Hè? Altijd hou ik van de zee. Altijd, vanaf kleins af aan. Het geluid van water doet wat met mijn spirit. I don't know what it is. But it makes me, I love it. De zon, wakker worden gewoon door de zon. Mij moet je niet wakker maken met een wekker die trilt. Me wakker maken. En then I feel alive. En op het moment dat ik daar ook gewoon op de airport stond en ik gewoon mijn jas weg kon stoppen en daar stond en de groene bomen om me heen zag, de blauwe lucht zag en I felt free in my spirit. En ik weet nog ook de eerste ochtend dat ik daar wakker werd, dat ik gewoon gewekt werd door de zang van de vogels. Ja. That felt like, dit is life. This is life. Dat is...
niet gedwongen worden, maar je wordt gewoon op een natuurlijke manier wakker en je wordt vol met energie wakker. En ja, dat is, het vult, het maakt de connectie. En ik had eerder ook een gedicht daarover geschreven. Ook al ben ik zo lang weg geweest, toen ik terugkwam, voelde ik gewoon dat ik omarmd werd. Sowieso gewoon door het eiland van this is your place, this is where your roots are. Wat je zei, je navelstreng is daar geconnect. En ook de mensen van het eiland. Ze maakten hun niet uit dat ik zo lang ben weg geweest. Het was you have in kas, weet je. Ja, je bent gewoon thuis. Ja, je bent gewoon thuis. Je bent gewoon een van ons. You Corsal. Ja. Ja. Wauw. Maar die gedichten, ken je die gedichten nog of niet? Ja, dan moet ik hem even opzoeken. Ja, nee. Ik zet je niet voor de blok, maar ik dacht dat iets was die je zo uit je hoofd kwam. Maar oké, dan ben je dan op Curaçao. Maar voordat je daar naar Curaçao ging, neem ik aan dat jij gewoon bepaalde dingen gewoon wou beleven. Neem ik aan dat bepaalde dingen dan ook in je hart was van oké, dit wil ik doen. Maar er waren ook dingen die ook confronterend waren. Vertel daar meer over. Want het is, natuurlijk heb je een kant van blijdschap natuurlijk. Maar natuurlijk word je ook geconfronteerd van ik ben gewoon opgegroeid zonder jullie als familie. Dus je hebt ook vragen. Of was dat bij jou niet op dat moment? Even kijken hoor. Nou, wat ik had is... mijn moeder ging mij wel alle plekken laten zien. Ik heb daar ook over gevlogd. Dus dat is ook allemaal te volgen. Zij liet mij zien waar zij was opgegroeid. Waar mijn tantes en mijn ooms woonden. Heel veel familieleden. Heel veel. Ze heeft me alle plekken laten zien. Ook waar mijn voorouders dus eigenlijk begraven liggen. Toen ik daar was, klinkt misschien heel raar, maar op de begrafenisplaats waar zij dus begraven liggen, toen werd ik echt wel emotioneel. Want toen dacht ik van, ja, dit zijn mijn voorouders. En ik had hen eigenlijk wel gekend. Ja, ik had ze wel graag willen weten wie ze waren, wat ze deden, zodat ik ook meer begrip kan hebben van, of begrijpen van waarom ik bijvoorbeeld bepaalde talenten en bepaalde dingen heb. Ja. Dus ik heb mijn moeder ook gevraagd van, vertel mij iets meer over mijn oma of mijn grootoma. Vertel me iets meer daarover. En ja, dat heeft ze dan ook gedaan. Dat is ook allemaal te volgen in de vlog. En ook over mijn opa. En ja. Ja, wauw. Even terug naar waar we het net ook over hadden. En dan kwam ik, laatst was ik daar ook mee bezig met het vloggen. En toen besefte ik mij bijvoorbeeld... mijn vader is een lange tijd niet in mijn picture geweest. En ik heb mijn opa's nooit gekend. Ja. En dat is wel een gemis. Ik heb die vaderfiguren, die vaderrollen op dat gebied niet van mijn moeders kant en ook niet van mijn vaders kant gekend. Ja. En je vader is wel nog in leven, Nadira? Ja, ik dacht, God, halleluja. Mijn vader is nog in leven. Prijs God. Ja. Het is wel... ik heb hem weer echt kunnen connecten met hem toen ik 18 was. Ja, toen ik 18 was. Toen heb ik weer met hem kunnen connecten. Ik heb ook wel gewoon met hem gesproken altijd. En ik was toen ook op een punt om te beseffen... Soms maken mensen keuzes in het leven omdat ze niet beter weten. Hè? Dat was... waar hij was op dat moment, in zijn fase van zijn leven, heeft hij bepaalde keuzes gemaakt. En ik heb hem ook gewoon vergeven dat hij het niet was op dat moment. Ja. En ik probeerde ook gewoon wel echt te werken aan onze relatie, een relatie met hem te onderhouden.
En even kijken hoor. Ik heb hem wel leren kennen. En ik ken hem, ik ken hem nog steeds. Maar in 2006 heeft mijn vader een beroerte gehad. Hij heeft een beroerte gehad waardoor zijn rechter hersenhelft beschadigd is geraakt. En zijn spraak is weggevallen. En zijn rechterkant van zijn lichaam functioneert niet helemaal. Dus hij kan nog wat woordjes zeggen, maar echt de hele verhalen kan hij mij niet meer vertellen. En dat is wel iets wat ik denk van... Want nu zou ik best wel dingen willen vragen. Ja. En die kan hij mij niet helemaal meer vertellen. Ja. Wauw, wat een verhaal zeg. Jij hebt een verhaal. Je bent een verhaal op jezelf. Wat een verhaal. En op een gegeven moment kom je gewoon bij Mehinta. Dat was het moment dat ik jou zag. Ja. In één keer zag ik daar een meisje zitten. En met een verhaal. En achteraf hoor ik dan dat je, toen je dat vertelde, 40 jaar niet naar Curaçao bent geweest. Mm-hmm. Maar je belandt gewoon op de televisie. Dus kom op nou. Wauw, ja. Weet je, en daar komen we weer terug op purpose. Hè? Ja. Wat mooi is, en zo geloof ik ook echt hoe God werkt. God laat je soms dingen zien, zodat je kan zien wat mogelijk is. Ik heb bijvoorbeeld een groot gedeelte van mijn familie niet gekend. En ik heb toch altijd wel een drive gehad om... belangrijk vinden om mijn stem te laten horen. Om anderen te bemoedigen en te inspireren. En ik ben er nog steeds mee bezig. En toen ben ik inderdaad bij Mehinta terechtgekomen. En mijn moeder zei... ze had het me al eerder gezegd, maar ik was er nog niet zo mee bezig. Maar ze zei... Yasmin Pinedo is mijn nicht. En ik heb Yasmin nooit gekend. En toen zei ze, Yasmin Pinedo is mijn nicht. En toen waren we op Curaçao. En toen dacht ik, ik wil met haar praten. Ik wil weten wie zij is. En toen, daar zag ik dus weer van, it runs in the family. Zij is ook zo creatief en inspirerend en met entertainment en media bezig. Ja. Het komt ergens vandaan. I'm not the only one. En en om dan te zien what she achieved, that also encouraged me to continue my journey. Yes. En dat is ook op die manier mocht ik ook mijn verhaal vertellen in de show. En voor mij was dat ook echt een bemoediging. Soms zie je niet al je familieleden, maar net die enkele of een paar die zo'n belangrijk voorbeeld voor je kunnen zijn, waarmee jij weer verder kan borduren. Ja. En dat is ook wat ik altijd bedoel met leaving a legacy. Ik ben er zo mee bezig. Hè. Ik heb het zo gemist. Ik baalde heel erg van. Ik wilde graag voorbeeldfiguren hebben in mijn omgeving toen ik opgroeide. Ja, daar verlangde je naar. Ja, die had ik niet. En daarom ben ik zo gedreven, want ik denk van, wat ik nalaat zometeen voor mijn kinderen, maar ook voor de volgende generatie. Ik wil wat nalaten. I don't want them to feel like dat het niet voor hun mogelijk is, omdat ze geen rijke oom of een rijke tante hebben. Ik vind het zo belangrijk dat we weten van, hey, God gave me a purpose. Yes. En er is een reden waarom ik hier ben. En I'm gonna do everything that I need to, dat ik weet wat ik moet doen om dat te vervullen, om dat waar te maken. En dat is ook wat ik, dat is even terug op uw antwoord, dat is ook wat ik had voor het eiland Curaçao. Ik heb soms vaak gevraagd van, ik ben in Nederland opgegroeid. Waarom ben ik eigenlijk in Nederland opgegroeid? En ik denk ook, soms haalt God zet hij ons op bepaalde plekken, zodat wij toch bepaalde dingen mee kunnen krijgen om dat weer terug te geven. Ja, I believe that. Ja. En
ik geloof ook dat ik bepaalde dingen heb mogen meemaken, ervaren, heb leren, hoe zeg je dat? Being educated in certain things, dat ik weer mag teruggeven. Ja. En ja, om een legacy achter te laten. Ja. Om een legacy achter te laten. Ja. Ja, ik kan me voorstellen dat je, want jouw verhaal die je nu vertelt, Mhm. terwijl ik naar jouw verhaal hoort, moet ik ook in één keer naar een nichtje van mij ook denken, die daar ook in Nederland opgegroeid is, op een gegeven moment ook naar Curaçao is gekomen om familie te mogen leren kennen. Ja. Mhm. En in één keer gewoon met die muziek alles gewoon een verbinding had, Mhm. maar wel gewoon geworsteld heeft met dat stukje van ik voel me gewoon maar een helft, weet je, en pas toen staat kwam. Dus door je verhaal te horen nu, besef ik in één keer hoeveel meer meiden en ook jongens zijn die met hetzelfde gewoon misschien strijden of struggelen. Ja. Omdat ze dan uiteindelijk halfbloedjes zijn en toch een stukje van zichzelf niet kennen. En hoe belangrijk het is om daar naartoe te gaan. Maar wat je net ook zei, hoe belangrijk het is om rolmodels om je heen te hebben. Dat vind ik echt, wat je net zegt, het heeft hem al, kom maar binnen. Ja, wauw, geweldig. En dat stukje ook, Nadira, dat het eigenlijk, het is jouw identity, hè? Ja. Het is jouw identity. Yes. Ja. Kan ik nog even één ding zeggen? Natuurlijk. Ja, het is jouw programma vandaag. Het is jouw avond hoor. Jij bent een shiny light vanavond. Ja. Zeg het maar. Wat je zegt inderdaad, it is your identity. En soms lijkt het alsof je bent weggenomen van je eigen plek. Ja. Ergens anders opgegroeid. Je groeit op met de tv, met dit en dat. Je ziet allemaal andere dingen en je gaat het zoeken op andere plekken. Klopt. Maar uiteindelijk moet je toch echt teruggaan waar je zelf vandaan komt om die connectie te maken met wie je echt bent. Klopt. En voor een lange tijd had ik het idee van, ik heb wel familie daar, maar ik was daar nog niet helemaal. Ik was ook bezig op andere plekken aan het zoeken. Ja, ik ging daar naartoe. Maar ik moest ook echt weer even terug naar Curaçao gaan, waar het allemaal begonnen is. Daar is inderdaad waar mijn navelstreng ligt, om die connectie met mezelf te maken. Met wie ik ben, waar ik vandaan kom. En dat is waarin je inderdaad weer jezelf echt ook weer terug gaat vinden. En dat is inderdaad, wanneer wij niet weten inderdaad waar we vandaan komen, dan blijf je soms zo je blijft zoeken. Klopt. Dus het is zo belangrijk om te weten inderdaad waar je vandaan komt. Klopt. Yes. Klopt. Ik ga een andere. We komen een keertje daarop terug, want wat jij nu zegt brengt mij op heel veel mensen die ik ken, die dit hebben. En dan die struggelen met hunzelf en waar ze horen. Want die hebben bijvoorbeeld, die kennen die familieleden niet eens, of ze weten niet waar ze moeten gaan zoeken. En dan blijven ze met een identiteit crisis. Ja. Snap je? En dan er gebeurt heel veel dingen in hun leven, maar ze zijn eigenlijk op zoek naar hun identiteit. Ja. Yes. Ja. Oké, Nadira, waar komt het idee vandaan om die platform van Women on a Purpose Yes. online? Yes. Ik ken jou daar vandaan, ik zal het een stukje vertellen. Ik ken jou van jouw YouTube-pagina lang geleden. Oké. Woman of Purpose. Ja. Yes. Ik vertelde al dat ik altijd heel erg gedreven ben door theater en acteren. En dat heeft mij ook ernaartoe geleid dat ik ook stappen nam om bijvoorbeeld naar Amerika te gaan. Om daar workshops en cursussen te volgen. En elke keer wanneer ik dus naar Amerika ging, kwam ik altijd zo vol met energie terug.
zo geïnspireerd door mensen die daar ook echt totaal voor hun doelen gingen. En als ik dan soms terugkwam hier, miste ik die energie. Zag ik die drive niet in mensen. En dan was ik zo gedreven van, girl, don't you have a dream? Don't you want to pursue your dream? Wil je niet er wat mee doen? En je hebt een talent, wat doe je ermee? Je kan zingen. Wat doe je ermee? Weet je, er is ook een Bijbeltekst die zegt van we are the light, don't hide it. Don't hide it. Ja. En ik wilde mensen ook hier inspireren en bemoedigen en laten weten, we hebben allemaal een talent, we hebben allemaal een gift. Doe er wat mee. En we zijn hier niet zomaar om onze dagen vol te maken en that's it. Ik heb dat gezegd, dat geloof, that cannot be. The life is too, it's veel te waard, too precious, too much, om alleen maar, weet je dagen vol te slapen en that's it. Nee, er is een reden waarom je hier bent in deze tijd, in deze generatie. We were made for such a time as this. Amen. En ik wilde de vrouwen dus bemoedigen en inspireren. Kijk naar wat je in huis hebt, weet je. Kijk wat je in je hand hebt. Al is het 1 talent. Doe er wat mee. En zodoende ben ik begonnen met mijn Woman of Purpose platform. Om andere vrouwen die wel uitgestapt zijn met, al is het fashion, met zang of een eigen bedrijf. Die gestart zijn. Dus die aan de slag zijn gegaan met wat ze hebben. Om andere vrouwen te inspireren om ook uit te stappen. En zodoende heb ik dus de Woman of Purpose platform opgezet. En wat je zei inderdaad, eerste vrouwen geïnterviewd via mijn YouTube channel om andere vrouwen te inspireren. En op een gegeven moment ook door het ontwikkelen van een online cursus waarin ik verder dieper met hun inga op wat zijn je talenten, wat zijn je gaven, wat zijn je sterke punten, wat zijn je minder sterke punten. Wat is er nodig om de doelen, de dromen die je hebt, om dat te kunnen realiseren? En zodoende is Woman of Purpose gestart. Ja, ik vond dat laatste stukje wat je net zei ook heel wat ik volgde ook van jou. Dat stukje dat je dan eigenlijk die stukje van jouzelf als Nadira ook ziet in andere vrouwen om zich wakker te schudden van come up girls, there is more in you. Om ze zo, weet je, in hun bestemming, in hun purpose te trekken. Om zodat zij ook iets kunnen betekenen voor zichzelf en eigenlijk voor de maatschappij. Yes, absoluut. Vaak zeggen we van, ik wou dat er was. Of ik wou dat er was. Ja. Of dit moet veranderen. Of dat moet veranderen. En dan denk ik, als jij ziet dat moet veranderen, dan zeg wat. Step up. Dat betekent dat je moet opstaan. We are the ones that needs to bring the changes. We kunnen niet zitten wachten tot verandering komt. Ik bijvoorbeeld, ik hou van acteren, ik hou van theater. Maar ik weet ook de struggle wat het is hier in Nederland op het gebied van diversiteit in de tv-wereld. Er mag meer diversiteit. Er moet meer diversiteit op de Nederlandse baan. En ik wil dat veranderd zien worden. En ik heb een lange tijd gehad van, ik baal ervan, want ze nemen alleen maar 1 donker meisje aan. En de rest is altijd wit. Wij krijgen geen mogelijkheden, there no opportunities. Maar op een gegeven moment ben ik gaan denken van, weet je wat? Ik ga niet zitten wachten dat zij mijn opportunity gaan aanbieden. Ik ga mijn eigen opportunities creëren. En dat is wat ik geloof wat we moeten doen. Als je ziet van, daar is behoefte aan, neem een stap, neem die stap. Ga dingen opzetten, ga dingen veranderen. En niet wachten op andere mensen. Ja. Als jij met vrouwen bezig bent, wat zijn de dingen die je meestal tegenkomt, bijvoorbeeld bij vrouwen dan, waar hun obstakel meestal is om uiteindelijk hun dromen na te jagen? Want je hebt een cursus, en waarschijnlijk in de cursus van afgelopen tijd heb je kunnen zien van, nou, ik merk dat vrouwen hierin heel veel moeite hebben.
Ik denk 1, geloven in hun eigen kunnen. Geloven in hun eigen kracht. En 2 is, ik denk dat we dat allemaal denk ik een beetje hebben. Ik leer het mezelf ook steeds af. De angst om te falen. Ja. De angst om te falen, ja. We leven ook zo in de maatschappij waarin als we iets doen naar de buitenwereld, moet het gelijk in één keer perfect zijn. Ja, klopt. We vergeten dat het leven zijn processen. Het is vallen en opstaan. Niemand is rennend geboren. Nee. We all had to crawl before we could walk. En die ruimte lijkt het soms alsof dat ons ontnomen wordt. Je moet het gelijk goed kunnen. Je moet het gelijk goed doen. Er is geen ruimte voor mensen om het te proberen, om te vallen, om weer op te staan, om het weer opnieuw te proberen. Maar de realiteit is ik zeg altijd, bijvoorbeeld Mariah Carey, topzangeres van toen destijds. Niemand die op een professionele niveau opereert, is zo geboren. Ze hebben allemaal moeten trainen om te zijn waar ze zijn. Ja. En dat houdt vaak ook mensen tegen om uit te stappen. Weet je, ze willen iets, ze verlangen iets, maar ze willen het proces niet aangaan van, nou, misschien moet ik het 10 keer fout doen voordat ik het op zo'n niveau goed kan doen. Ja. En ik weet ook bijvoorbeeld dat een van de dingen die ook komen, ik doe ook coaching dan en counseling. En waar ik bijvoorbeeld heel vaak ook zie, is het stukje afwijzing die mensen gewoon gehad hebben. En die afwijzing die nog niet genezen is of niet hersteld is. En waar je dan zegt, de faalangst, de angst om weer afgewezen te worden. En die angst weerhoudt mensen met talenten. Om uiteindelijk datgene te gaan doen wat uiteindelijk God in hun hart geplaatst heeft. En dat is mooi dat er mensen zijn, bijvoorbeeld net als jij, die dan uiteindelijk ook dat stukje kent. Omdat je dan ook een stukje miste van je vader. En dat vind ik mooi. Ik vind vooral als je met mensen werkt, dat zeker een stukje van jezelf in moet zitten. Anders is het niet echt genoeg. En als je bijvoorbeeld nou over dat Women on Purpose spreekt, vertel eens even wat voorbeelden van vrouwen die dan uiteindelijk je afgelopen tijd geholpen zijn. En als je hun terugziet, ik bedoel, ik vind het altijd ook fijn om succesverhalen te horen. En zeker neem ik aan dat je genoeg succesverhalen hebt. Van vrouwen die achteraf naar jou komen en zeggen van, Nadira, dankjewel, want door jou ben ik dit en dit en dit gaan doen. Yes. Ja, met Women of Purpose heb ik bijvoorbeeld mogen werken met een dame van Curaçao. En dus een rustige, ook een beetje terughoudende dame. Maar op een gegeven moment, na het proces, is ze uiteindelijk toch stappen gaan nemen. Stappen gaan nemen met hetgene waar ze wist, waar ze goed in was. En ik krijg nu nog steeds, nu dat de cursus eigenlijk al afgelopen is, al een paar maanden later, nog steeds van haar berichtjes dat ze bezig is met hetgene wat ze graag wil doen. En zij opereert op het financiële gebied. Hoe zeg je dat? Mensen educatie geven op het gebied van financieel gebied. En dat wil ze verder groot gaan uitwerken. En daar is ze dus nu mee bezig. En om dat dan te horen, dat ze toch daarmee bezig is, dat ze daarmee aan het uitstappen is, daar weet ik van, yes, this is what I'm, hier doe ik het voor. En een andere dame die dus bijvoorbeeld ook bezig is met gedichten, die dan ook steeds meer uitstapt met haar stem te laten horen, naar buiten, dat ze naar buiten durft te komen met de talent die ze heeft gekregen. En dat ze zich niet, de gedichten alleen voor haarzelf houdt, maar dat ze het ook nu naar buiten durft te delen met het publiek naar buiten. Dus als ik dat, en ik zeg ook altijd, purpose is ook een proces, hè? Het is elke keer een stap.
It's a purpose journey. En als je elke keer 1 obstakel weet te overwinnen, dan ben je weer een stap verder dichterbij waarvoor je geroepen bent. Ja. Oh, geweldig. Moeten we niezen? Mevrouw die moet in één keer niezen. Sorry mensen, hoi koorts. Nadira, Yes. naast Women on Purpose heb je nog een paar ondernemingen. Je hebt Vision en NMG. Yes. NMJ Productions, ja. Ja, NMJ Productions. Ja. Vertel eens eventjes een stukje van wat je allemaal als onderneming hebt gezet of dat je mee bezig bent, zodat mensen ook terug kunnen naar jou of als ze jou willen opzoeken, waar en hoe. Ja, ik ga het uitleggen. Dus ik krijg soms woorden, hè? Woorden en dan denk ik van oké, dit blijft hangen, hier moet ik wat mee. Ja. NMJ Productions kwam in my mind in, laten we zeggen, 2010. En ik dacht, NMJ Productions, oké, hier moet ik wat mee. Van daaruit zijn mijn poetry en talkshows eigenlijk voortgekomen. Ja. De stem van de vrouw, dus mijn eigen producties. Woman of Purpose is, even kijken hoor, nu 2000, wanneer ben ik daarmee begonnen? 2018 volgens mij ben ik met Woman of Purpose begonnen. Mm-hmm. Dat is het verder begeleiden en het coachen van vrouwen in het vinden van hun eigen talenten en gifts. Ja. Visions, Thoughts and Dreams is een quote die ik altijd gebruik, omdat I'm always thinking, I have visions, I have thoughts, I have dreams. Ja. En dat is dan Visions, Thoughts and Dreams. Waar mensen mij terug kunnen vinden is via mijn Facebookpagina Nadira Jansen. Mm-hmm. En via mijn YouTube-channel. Daar kunnen ze de interviews van Woman of Purpose terugvinden. De interviews die ik met de dames heb gehad. En daar kunnen ze ook een aantal van mijn gedichten terugzien. En de vlogs van Curaçao. Die staan daarop. Op mijn YouTube-channel. En over Woman of Purpose is ook gewoon te vinden via mijn website nadirajansen.com. Ja. Yes. Je hebt uiteindelijk Woman of Faith. Ik heb dat vanavond weer hoe heet dat? Gestreamd of uitgezonden. Gedeeld bedoel ik uiteindelijk. Yes. Het is een gedicht die uiteindelijk mij zelf geraakt heeft. En iedere keer als vrouwen dit gedicht zien. Dus ik wou eigenlijk, mijn laatste vraag was ook een beetje meer in dat stukje, dat gedicht. Toen je dat gedicht voorlas, mm-hmm. je kon gewoon zien dat het echt van diep naar buiten kwam. Ik weet niet dat je de gedicht uit je hoofd weet. Ik zou graag die gedicht willen horen, maar oké, ik zet je niet voor de blok natuurlijk. Maar vertel ons iets over dat gedicht. Want ik zei altijd, als ik jou een keer spreek, wil ik vragen, waar komt dat gedicht vandaan? Ja, waar komt dat gedicht vandaan? Yes, a woman of faith. Precies wat ik dan zeg in het gedicht. A woman of faith faces her fears and faces her tears. Faces her tears. She steps into the ring to fight each one of her battles. Ja. Het lijf. Ik leer, because I'm still on the journey, that there is no faith without a trial. Yes. En elke keer wanneer ik het moeilijk heb gehad, moest ik weer opstaan en die confrontatie aangaan en faith gebruiken om door te gaan. En ik heb een moment gehad dat ik dacht van, ben ik te emotioneel? Omdat ik heb momenten dat ik wel moet huilen. Ik heb momenten dat ik mijn tranen moet laten. En ik denk van nee, we all have our tears. En tranen hebben we niet voor niets gekregen.
Nee. We hebben onze emoties niet voor niets gekregen. En God, laat me ook weten, er is niets mis met deze emotie. Als je nu boos bent, mag je boos zijn. Als je nu verdrietig bent, mag je verdrietig zijn. En wanneer je klaar bent met al die emoties, we're going back again. We're going back again. En dat is waar Woman of Faith vandaan is gekomen. Niet omdat de vrouw zo perfect is. Nee, omdat de vrouw gewoon real is met haarzelf. Dat ze leert luisteren naar... Soms kunnen we eens denken van... I need to be tough and I need to... That's not real. Just be real with yourself. And allow yourself to feel what you feel. En daarna sta je weer op en ga je weer door. And that's what I call a woman of faith. Niet perfect, maar gewoon be real, pure. Wow. Yes. Wauw, dankjewel. Yes. Dankjewel, Nadira. Dankjewel, Nadira, want je hebt het in zo'n jasje toch wel gedeeld. Yes. Het is een hele mooie gedicht, een hele mooie poëtrie. Ik weet nog die dag dat je op televisie was. Ik kende jou al lang, maar Giovanni niet. Dus hij roept mij, hij zegt, kom, kijk, wie is zij? Ik zeg, oh, dat is Nadira. Ik zeg, ken je haar? Ja, tuurlijk, ik ken haar. Hij zegt van, wauw, jij moet haar een keer interviewen, zegt hij tegen mij. Ik zeg, die moet jij hebben. En ik was zo trots en blij om jou daar te zien. En die gedicht, die raakte mij. Wij bleven dat toen zo vaak horen, want het was... Kijk, ik ben ook zo'n vrouw van, ik hou van de real woman. Mm-hmm. Ik hou niet van dat de gepoederde vrouw, weet je, de buitenmooi, Yes. maar gewoon de real thing what's lived into. Yes. En daarom vind ik het ook zo mooi wat jij doet, wie je bent. Mm-hmm. En dat je mag zijn. Yes. Ja. Yes. Ja. Yes. Wauw. Yes. Wauw, we komen einde van ons interview. Wauw, geweldig. Mag ik nog wat terugkoppelen naar Jameen? Ja, tuurlijk. Yes. Als ik dan terugkijk naar wie ik was, hoe ik was en hoe God je talenten en gaven gebruikt. Ja. Ik was niet iemand die, hoe zeg je dat, naar buiten springt en mijn stem laat horen. Mm-hmm. Maar God heeft mij toch een talent gegeven om gedichten te schrijven en om het vervolgens naar buiten te kunnen brengen. Ja. En elke keer, ja, wanneer ik een message krijg om over te schrijven, verrast hij mijzelf ook elke keer van, yes, this is your talent, this is your gift, this is your purpose. En dat is ook wat ik met de mensen wil delen. Als God je iets heeft gegeven, dan, ook al gelooft de buitenwereld er niet in of zien ze het niet, if God gave it to you, vertrouw erin en ga ermee aan de slag. Ja. En uiteindelijk gaat het zijn vruchten afwerpen. En dat is ook met het dichten, wat het dichten met mij doet, met mij heeft gehad. Gods hand zit daarop. En het gaat er niet om wat de mensen om je heen denken, maar wat jij ermee doet. So, yes, dat wilde ik nog eventjes terugkoppelen. Yes. Oh, mooi hoor. Dankjewel. Het is prachtig. Yes. Ja, mooi. Wauw, ja, het is... Als je dat gewoon dit hele verhaal hoort en vanaf het begin af aan mogen wij gewoon een stukje meekijken in wie je werkelijk bent. Ja. En ons programma heet Shiny Light. En wat zijn wij blij met jou als een Shiny Light. Een licht voor al die vrouwen. Een licht voor al die vrouwen die dan uiteindelijk ook hetzelfde meegemaakt hebben, opgroeien zonder dat stukje vader daarbij. Ja. En toch terug te gaan naar huis. Ja. Dus heel bemoedigend, Nadira. Ja. Wij zijn zo blij dat wij jou vanavond hebben mogen interviewen. Maar wat zijn de toekomstplannen? Wat kunnen we nog komende tijd van jou verwachten? Yes. Nou, binnenkort. Ik heb het nog niet naar buiten gebracht. Lekker primeur. Ik ga een klein beetje delen.
Ik heb ook iets even moeten doen om, hoe zeg je dat, uit mijn comfortzone te stappen. Ik heb het gedaan. I was obedient. I stepped out of my comfortzone. Het is goed gegaan. Het is goed gelukt. Dus ik ga binnenkort ga ik iets creëren. Ik ga iets maken. En voor de mensen hier in Nederland en voor de mensen op het eiland. Ik hoop dat het in augustus gerealiseerd gaat kunnen worden. Het is een creatieve, something creative. En dan ga ik jullie daarvan op de hoogte houden. Dus daar gaan we dus nu mee aan de slag. Jullie gaan er nu mee beginnen. Je gaat er nu mee beginnen. Ja, we gaan het nu maken. Yes. Spannend. En dan gaan we in augustus willen we het af hebben, dat we het kunnen presenteren. Dus dan ga ik jullie daarvan op de hoogte houden. It's something new, maar yes, daar ben ik wel enthousiast over. Ik ben in augustus jarig, Nadira, dus dit is gewoon een cadeautje. Wow. Oh, you awesome. Ik ben weet je, ik heb iemand leren kennen, een vrouw die ook een hele indruk heeft gemaakt in mijn leven. Mm-hmm. En toen waren we in bijeenkomst en toen zei ze tegen mij, we zaten in een dialoog. En ze zei, ik ben in verwachting. En ze zegt, ik weet niet of het de kind gaat geboren of dat het een miskraam wordt. En dat was een nieuw project. En ze noemden het, ik ben in verwachting. Oh. En die kind is gekomen. En het is goed gegaan. Wow. En het is volmaakt. Dus het is established. Dus bij deze ook, voor deze bevalling of deze zwangerschapperiode. Ja, mij zegen over dat, zodat het gewoon in Gods volmaakt mag komen. Amen. En ik ben ready to receive it. Hoeveel augustus ben je jarig? 8 augustus. Mooi. Echt een mooie datum, hè? 8. En hoe oud word je dan? Ik word 50, Nadira. Oh, wow. Girl, you're looking good. Dus het is double. Wauw, mooie leeftijd. Ja. Dankjewel. Yes. Nou. Zeker te weten. Nou, dankjewel Nadira voor deze interview. Het was geweldig. Geweldig. Mooi. Vooral het stukje Curaçao heeft mij zo geraakt. Oh meid, je weet niet wat ik allemaal voelde. Wanneer zij zei van dat ze in een vliegtuig was en dat ze daar kwam, gewoon van, en dat ze het woord gebruikt van, ik ben thuis. Wauw, dat heeft mij echt vandaag geraakt, Nadira. Ja. Nadira, dankjewel. Ja. Ik zou zeggen, ga gewoon door met wat je aan het doen bent. En we volgen je. Als Shine Light, en wij doen nog veel meer andere dingen, iets voor jou kunnen betekenen. We hebben elkaar mogen leren kennen nu, maar wij zijn daar voor je. Dus we waren ook zeggen van, misschien dan bel ik die mensen misschien kunnen we iets voor jou betekenen. Wij zijn daarvoor. En deze platform we hebben gemaakt zodat wij de mensen erkennen die iets doen in de maatschappij. En jij verdient deze erkenning, omdat je afgelopen tijd zoveel gedaan heeft voor heel veel vrouwen. Ja. En ook voor de persoon die je bent. Dus wat wil ik jou zeggen? Blijf shinen. Blijf shinen. Because we have seen your light. Amen. Dank jullie wel. Yes. Familia. Hey Nadira, als je, wij zullen het niet gaan afsluiten. Ja. Maar zoals je van net zei, tot de volgende keer. Yes. Want er komen nog meer keren. Yes. En, dank jullie wel. Ja, jij ook. Oké. En fijne avond. Buonanotte. Buonanotte, Nadira. Was een buonanotte. Dankjewel. Doei. Wauw. Dat was Nadira. Dat was Nadira Jansen. Oh my god. Leuk verhaal. Het heeft mij echt geraakt weer. Ja. Ik zit hier en straks zeiden de mensen van je zegt altijd dat het je geraakt bent. Nou, maar iedere interview raken we ons. Ja. Maar vandaag weer zie je weer, omdat wij zo vaak praten over identiteit. Ja, en je ziet weer, wanneer je die puzzelstukjes gaat zoeken, weet je,
van wie je werkelijk bent. En nooit uiteindelijk bang bent om die keuzes te maken als je op zoek bent naar jezelf. Ja. En wat ze uiteindelijk gedaan heeft om Curaçao te gaan. En wat ze dan aan het doen bent voor andere vrouwen. Ja. Dus ze wil datgene wat ze zelf ontvangen heeft. Wil delen. wil ze niet voor zichzelf houden. Nee, tuurlijk niet. Ze wil dat gewoon met andere vrouwen delen. Ja, maar als dat in jou zit, Giovanni, kan je dat ook niet onder de stoel. Weet je kan het niet onder de stoel houden. Hè? Nee, je wilt het gewoon delen met anderen. Ja. Wauw. Ja. Hey, weer een geweldig shining light. Weer iemand die voor ons in ieder geval gewoon geïnspireerd heeft. Ik bedoel, wij staan voor om te inspireren, activeren, motiveren en verbinden. Mm-hmm. En we hebben dat vandaag allemaal mogen zien in Nadira Jansen. Dus wij zullen haar zeker volgen. Yes. Dus voor jullie die vanavond ons gekeken hebben, volg deze dame. En als jullie haar zien, zeg ook van, we hebben je ook gezien bij Shining Light. Niet alleen maar bij Jasmine ook. Ja, dat mag je ook gerust zeggen. Maar zeggen, het is nog haar familie. Ja, het is ook maar, wij zeggen bij jou ook gezien bij Shining Light. En lieve mensen, dankjewel voor deze avond. Het was weer ons genoegen om deze programma te presenteren. Yes. Dankjewel Okuka en iedereen die vanavond hier was. We hopen dat wij vanavond weer, vanavond was speciaal voor vrouwen, dat de vrouwen geïnspireerd werden, maar ook ik als man zat hier vol met inspiratie, vol met dingen die ik zeg van wauw. Dus we gaan afsluiten. We gaan zeggen tot volgende keer. Komen we zondag weer. Zondag is het Vaderdag, hè? Nou, ik denk het niet. Ik denk dat de komende zondag dat ik uiteindelijk zo verwend word. Dat je geen kans krijgt Dat ik geen kans krijg om live te komen. Nee, dat ik geen kans krijg om uit bed te komen. Want laat me uitleggen wat ik denk dat gaat gebeuren. Oké, schat. Ik denk dat ik heel vroeg dat ik wakker word en ik krijg ontbijt in bed. Mm-hmm. Een flink ontbijt. En dan gaat die dag gewoon verder. Dus ik denk niet dat ik zondag kom. Omdat ik zo druk heb. Als ik kom, dat betekent dat ik niet druk heb. Dus dat gaat niet gebeuren. Oh. Dus, heb je ook met je broer Javier gesproken? Want jullie maar luister lieve schat. Met moederdag hebben wij als mannen, vaders, zijn wij gewoon uitgesloofd. Zo uitgesloofd. Dus wij verwachten, ik zie nog geen mannen, wij verwachten komende vaderdag, verwachten wij veel. Oké? Dus Talk for your mens. Dus dat zeggende, lieve mannen, verwacht komende zondag, lieve de vaders, verwacht komende zondag veel. En ik wil je vragen om een voorbeeld te zijn. Dus wees een voorbeeld daarin. Doe alles wat je kan doen. En dan, lieve mensen, luisteren. Nee, we gaan. Ik ben voor de vaders. Ik heb hem altijd gezegd. En ik wil ook vanuit vanavond al, alle vaders een fijne vaderdag wensen. Ja. En hun ook bedanken dat hun de vaderfiguur zijn. En wat er ook is gebeurd, be the father that you have to be. Ja? Geniet van jullie avond. Bedankt dat wij jullie tijd zo lang mochten houden. En dat jullie ook ons hebben gesteund. Deel deze film. Want dit is echt interview dat meer mensen zullen moeten gaan horen van Nadira. En ik wens jou een hele fijne avond. Tot volgende week. Doei doei. Doeg.